De SKS-vloot is al bij Grauw. Morgen gaat het SKS-koetsjesiel naar 3 jaar weg van start. Het evenement mag een periode oerslaan door corona. Maar de organisatie en de scootjes binnen klaar voor. Bij het scootje van Jennewaard zetten ze de laatste puntjes op de i. Hoe ziet het ervoor? Nou, prachtig hè. Ik ben hard geleden, dus het gaat zo mooi als wat je. De boot weer behoorlijk smarrig. Ja, dat vond ik jou. Ja, hier, dit stukje hebben we krijgen even skin maken, want die zit op de keg, op de bok. Nou, dit is een smarrig stukje en hier is dit nog smarrig. Dus dat moeten we nou eerst even skin maken, dan ben we er klaar voor. Wat scheelt dat nou eigenlijk als die boot dan skin is? Nou, het scheelt een kilometer tot 100 km per uur bij windkracht 3 op jou. Dat is best wel een soort. Dat is eigenlijk het winnen of het net winnen. Zou ik het stellen, ja. Dat is hetzelfde Max Verstappen met oude banden heeft en nieuwe banden. Dat is een wezenlijk verschil. Net sinds de uitzezing van de wedstrijden van de oud-roenieren... het de organisatie van het scootjesiel net stilzitten. Van nu af is het scootjesiel officieel een evenement met vergunningen en huisregels. Voor de skippers, haar teams en het publiek verhoort het er verder neer. Wij zielen de wedstrijd, er kwam mensen op een wal, dat vergunden we. De wal kregen we een vergunning voor en voor de rest alles daaromheen. Nou ja, dat wie net us verantwoordelijkheid. En dat is het nog steeds net. Maar nou heeft de gemeente gezegd van nou, wij pakken het hele evenement als geheel. En dat is iets wat we dus vergunnen als gemeentes. En ja, dat is wel ons. We hebben bijvoorbeeld dit hier huisregels, blue achter de tonsjes. Zorgen voor dat iedereen een noffelijk evenement beleven kan. Daar gaat het om. En het houdt in dat wij als scootjescommissie Grauw, ik tijdens de wedstrijd verantwoordelijk ben dat de mensen achter de boeikers lezen. En dan heb ik extra boten hebben ervoor. En luisteren de mensen er net naar, dan kunnen we altijd nog weer de Rijkswaterstaat of de wetterpolitie kunnen we er niet schakelen om eens te helpen. Voor het eerst wordt er zield maar de nieuwe formule, zodat de competitie likweerdiger wordt. Ik vind het hartstikke mooi dat de competitie eerlijker wordt. Er zijn natuurlijk altijd wel verschillen, maar verschillende snelheden, verschillende windkrachten, dat bepaalde schepen gewoon snel binnen. Ja, en dat hebben ze proberen op te lossen met turenformuleren en gewichten in de scootjes te gooien. Ja, en daar ben ik wel heel blij mee. Dus hij is altijd geleerd. Het gaat om 0,0 fjouwer kan de meter. Nou, dat is ongeveer na fjouwer waar het om gaat. Bij u is het verschil. En bij sommigen zit er gewoon 10 meter verschil in. Ja, dat is wel even een... ja, dat moet even lekker. Verhoring of net, benauwd dat de mensen net meer komen, is de organisatie net. Maar ik ben ontzettend blij dat we zorgen dat het dit hier gewoon... Iedereen is er weer. Al die vrijwilligers van de SKS, al die mensen die elke keer weer gewoon zeggen, die binden gewoon. Het heeft veel te lang duren natuurlijk, hè, want je twee hier net zielig kennen. En we hebben best wel leuke dingen die in die twee hier. Maar dat echte kampioenschap werd omgeerd, hè, dat zilveren scootje dat uitgerekt wordt, want aan die snits op het startterrein, ja, daar gaat het uiteindelijk om. En dat kennen we dit hier gelukkig wel. Ja, het doel is om zo mooi mogelijk te zielen. En als je dan kampioen wordt, dat zou dan heel mooi zijn.